Ik ben internist-hematoloog. Dat betekent dat ik specialist ben van de inwendige organen met al specifieke kennis over bloedziekte, beenmergziekte en lymfeklierziekte. Bij deze aandoeningen is de afweer vaak aangedaan omdat die ook gemaakt wordt in het beenmerg en de lymfeklieren. En ook de behandeling van deze ziektes gaat vaak gepaard met een verminderde afweer, waardoor patiënten een hoger risico hebben op infecties. Sommige patiënten hebben meerdere keren per jaar extra ondersteuning nodig, bijvoorbeeld met specifieke medicijnen. En anderen moeten met name controles hebben om te kijken of er geen schade ontstaat als gevolg van de ziekte. Vaccinaties is een van de manieren waarop infecties voorkomen kunnen worden in het algemeen. Maar in onze patiëntengroep werken vaccinaties vaak minder goed doordat ze een verminderde afweer hebben. Ik neem naar het college mijn specifieke kennis over de hematologische ziekte mee, maar ook mijn kennis over infectieziekten en behandeling van kanker in het algemeen. Omdat andere collegeleden ook kennis hebben over infectieziekten of oncoloog zijn, ontstaat er op deze manier overlappende kennis, waardoor beoordeling van geneesmiddelen meer betrouwbaar kan plaatsvinden. Er zijn veel hematologische en oncologische medicijnen die ontwikkeld worden momenteel. En dat komt door de verbeterde kennis over het afweersysteem, waardoor medicijnen eigenlijk nadoen wat het afweersysteem doet om de hematologische ziekte of de kanker aan te vallen. Door dit soort nieuwe technieken komt er een heel nieuw scala aan medicijnen waarbij we patiënten beter kunnen behandelen. Belangrijk is om te weten hoe de kwaliteit van leven is met de behandeling en wat de overleving van de patiënt gaat zijn. Dit laatste weten we vaak niet van behandelingen. En dan is het heel belangrijk om goed te kijken wat is de last van de behandeling, welke bijwerkingen zijn er en hoe weegt dat op tegen het effect wat we kunnen zien in het onderdrukken van de ziekte. Dat is ook de reden waarom ik hier in het Haga ziekenhuis, een niet-academisch ziekenhuis, werk. Omdat patiëntenzorg op één staat en wetenschappelijk onderzoek bedoeld is om de optimale patiëntenzorg te ondersteunen. Dit is wat ik ook meeneem naar het CBG, dat ik de beste zorg van de patiënten wil leveren door ervoor te zorgen dat goede medicijnen hun weg krijgen naar de markt.